Marijke Groenewoud is het na je hier poer best begoen. Op de eerste dag van het jaar skreun ze in Tialf namelijk het NK marathonrieden op haar namen. En dat wie voor de eerste keer dat Groenewoud die nationale titel won. Dat nemen je nog eens flitsend het hier beginnen. Datzelfde kun je zeggen van Sander Arends. De tennisser van Ljouwert is in tarrieding op de eerste Grand Slam van het jaar, de Australian Open. Dat verint goed, want in een van de laatste tarriedingstoernooien zit Arends met zijn dubbelpartner in de hele finale. De Australian Open begint oer een goeie week. En het is voor het eerst zo'n 4-4 dat Arends ter weer om mij docht. Sportclub Heerenveen zit in Spanje om dat te rieden op de tweede seizoenshelte. Zonder keeperstrainer Harmen Cuperus. Hij is, naar eigen zeggen, in goed oerlis met de club ophouden. Het wie al langer bekend dat Cuperus hem net finekoer in de keepersvisie van haar trainer Robin van Persie. Bigelieks om geen verste eerste keeper te benemen. Cuperus wordt de rest van dit seizoen vervangen door Frans Hoek, oud-keepertrainer van het Nederlands elftal. Genoeg om manje oetro te praten in de Sportcast. Dan jest ook alles over de tarrieding van Cambuur en over de nieuwe verdediger van Heerenveen, Jordi de Wijs. Ontsaf hier, deze Omroep Friesland Sportflits. Graag onder de volgende flits.